De hikken gaan het dicht op Squatte Woord. Dat Heerenveen hem tarrierde het op de Frieske derby. Trainer Kees van Wonderen wilde Joet geen publiek en passen bij hebben. In Ljouwert met de wol naar de trainingsjoen worden, maar onder de eind met de camera uit van Cambuur-trainer Jos Ulte. Zoenen beide coaches snijden een knie uit de hege hoed toveren? Nee, ik denk dat ons konijn vorige week goed op het veld te zien geweest is. Dat is wie wij zijn, dat is hoe we willen spelen. Aanvallend, goed aan de bal, verzorgd positiespel, met diepte, hoog druk geven waar het kan, maar goed laag verdedigen als het moet. Ja, dat is ons konijn, daar moeten we niet te veel aan veranderen, dat is onze stijl. Nee, er gaan geen konijnen uit de hoge hoed komen. Het is, heel veel is al bekend en volgens mij verwachten en we kennen elkaar door en door. Dus daar zal niet zo heel veel vreemds aan zijn. Het goede nieuws bij Heerenveen is dat de herstelde Pelle van Amersfoort na elke dagen weer bij de selectie zit. Hij miste de laatste 2 wedstrijden vanwege een blessure. Voor Van Wonderen wordt het zijn tweede Frieske derby. Hij had meer ondervinding met zulke duels, want Verlinier als coach van Go Ahead Eagles maakt het de IJsselderby in Zwolle mee. Ik denk dat je elkaar juist nodig hebt, dat er ook een clash moet zijn, en dat er emotie bij komt, dat is allemaal terecht. Ik zei vorig jaar, en dat, ik denk niet dat iedereen daarmee eens was, van laat Zwolle er alsjeblieft in blijven, want je wil ieder jaar de derby spelen. En dat zeg ik nu weer. Ik hoop niet dat Cambuur eruit gaat. Je wil als Heerenveen Cambuur, die wil je ieder jaar spelen. Maar om in de eredivisie te blijven, zoenen 3 punten in Heerenveen Cambuur pot helpen. Uit heb je een hele mooie reeks. Je pakt 5 punten uit je laatste wedstrijden. Je hebt geen tegengoal gehad, al 3 keer op een rij. Dat is mooi. Maar al die trouwe fans die elke keer komen, wil je ook goals geven. Ook 3 punten geven. Dus ja, en de punten voor de stand. En het thuispubliek. En de derby. Ja, het zijn genoeg redenen bij elkaar om dat een hele grote boost te krijgen van een overwinning.